Yes, en we zijn live. ...91 subscribers. Dan zitten we op het oude aantal. En de gameplay. Nou, dit is hetzelfde als wat er laatst was. Het is niks nieuws. Even kijken. Dan gaan we een nieuw fotograafje maken. $15.000 muntjes. (4-2-3-1) breed. En eigenlijk nog 4-4-2 op de lijn spelen. En dan kunnen we het gewoon aanzetten. Nou, laten we beginnen met half 8. Nou, dan krijgen we het grootste bij. Eusebio. Raimond Eusebio, jongens. Zo, een lekker kaartje, jong. Vieri, laten we die er nog bij kiezen. Lucas Moura, Rodrigo Salvio. Laat voor Rodrigo gaan. Dit om. Ja, laten we vanuit zo dan gaan. Ah nee, niet zo'n kneus op doel. Tomori die wil zelf ook wel uittesten. Dan zijn we weer van die kneuzen. Nou, ik heb daar geen kneus op doel staan, dus Dimitrovic. Helaas. Trouwens, Puzzolla prijsachtig. Of Trent op prijsachter, die komt wel op voor chemistry. Links midden, Overmars. Laten we lekker voor Overmars gaan. Ja, Bergwijn, Gareth Bale. Laten we lekker voor Bale gaan. Super sappy. Lodi, Mount.
ik ga lekker vermoeiend. Dan rijden we dat natuurlijk om. Yo, Sanne. Mertens. Yo, Timo. Trezeguet valt me heel slecht. 6 gespeeld, 6 goals, 1 assist. Ja, misschien is hij wel bruikbaar, ja. Maar ik denk het zelf van niet. Nou, Messi op de bank erbij. Sterling op een bankje. Morgenavond verkoop ik Lopez, lekker, dan is die meer waard. Ja, denk ik wel, ja. Volgens mij gaan die morgen ook bij PACKS, of zijn die al in PACKS? Nou, met deze goal krijgen we meer chemistry. Er zitten wel een paar leuke spelers bij die ik wil uittesten, zoals Mount en Tomori. Is er nog iemand met pakjes? Waarschijnlijk niet, denk ik niet. Vrees ik helaas van niet. Ja goed, wij gaan lekker even een drafje spelen. Toch content maken, hè. Dat we eindelijk eens een keer die 100 subs gaan bereiken. Dat zou wel lekker zijn. En dan gaat hij weer op pauze klikken. Ik weet niet wat hij allemaal aan het doen is. Nou, aardige speed lijkt. Dan zal het uitspelende club dus vermoedelijk lichter dan via internet. Oeh, die hield hij wel knap tegen. Ik had hem eigenlijk al geteld. Ja, wat is het voor speed lijkt, man? Dat is echt niet normaal, deze lijkt.
Nou, dat kan keeper. Ik had verwacht dat hij mijn hoofd zou gooien, maar je gooit hem ook gewoon echt letterlijk over de grond. Die John is goed doorgelopen. Ah. Ja, dit is bullshit. Ah, dan krijg je hier een penalty voor tegen, natuurlijk. Lengle. Het gebeurt vrijwel hetzelfde als Tomori. Alleen Tomori krijg je zijn vrije trap niet mee. Ja, we stoppen de penalty, is niks aan de hand. Onze kneus van de keeper ook wel de eerste penalty tegen. Die Vieri is ook eigenlijk een kneus, hè. Die loopt hier gewoon bijna de bal uit. Gelukkig kan Rodrigo nog binnenhouden, maar... ook eigenlijk een kneus, jongen. Die Vieri hier voorin. Dat heb ik al lang gemerkt. Dit speelt echt niet chill hoor. Het speelt echt dramatisch. Maar ja, dat is wel het eerste doelpunt. Mount. Goeie loopactie. Goed afgerond. Nou, Mount verdedigt best goed. Oh nee. Tomori, goeie ingreep. Twee van Chelsea die bevallen wel. Slechte paas. Hele blinde bal. En 25 minuten voor de 20 uur, lekker man. Maar dan komen we daar, kun je wel weer wat uurtjes maken bij mij. Ja. Maar die was me helemaal niet opgevallen, Zidane in zijn ploeg.
Ah, die Pujol die kan echt niet passen. Het is een baby icon. Van de kneus is dat. Nou, 1-0 bij rust. Nou, die mount die bevalt best aardig. Bevalt die mount ook best aardig. Maar goed, dan gaan we weer de eerste ronde doorkomen. De vraag is hoe ver gaan we door met het team. Vooral achterin ligt weer echt een probleem. Met Pujol, Lenglet, Trent 86 op de verkeerde positie en ja, Tomori vind ik zelf wel echt een beest tot nu toe. Dat is Miek, we hadden met de stream kerel. Nul munten, dus dat betekent dat je nieuw bij de stream bent. Dus van harte welkom. Sub voor sub, please, no bro. Als ik op iedereen moet gaan subben, dan heb ik mijn hele pagina uiteindelijk vol staan met allemaal subs waar ik niks mee ga doen. Dus helaas. Kijk, en meteen is de sub ook weer er vanaf bij aan. Maakt niet uit, kerel.
Moet je lekker een andere stream gaan proberen. Die gaan we niet meer terugzien, nee precies. Ja, de vraag is, wil ik zulke mensen wel terugzien? Dat is de vraag, ja. Niet of je hem terug gaat zien, maar of ik ze überhaupt wel wil terugzien. Nou, dat is 3-0. Assistje van Pujol. Kijk, zulke kneusjes die hoeven voor mij helemaal niet meer terug te komen. Yo, is Winnen. Ja, die keeper die kan echt niet gooien, maar dan moeten we maar gewoon rekening mee houden dat de keeper echt niet kan gooien. Hier goed, maar ik heb hem vandaag wel in mijn rivals gebruikt, ja, en op zich wel, ja, heeft hij wel goed verdedigd, maar ja, het zit wel in divisie 5 heb ik vanmiddag gespeeld en ik zit normaal in 2, dus afwachten wat hij in 3 of 4 dadelijk gaat doen. Ja, 4 zit ik nog wel in. Afwachten wat hij in divisie 3 en 2 gaat doen. Of in de weekend league. Dan kan ik hem eigenlijk pas echt gaan beoordelen. Kijk, vandaag ja, heb je tegen vrijwel alleen maar kneusjes met eerst ja, first donor teams gespeeld. Dus mensen spelen met een 80 rating spins en zo, ja. Kijk, dan moet hij echt wat goed tegen presteren. Maar... En dat is een penalty. En dan staat het 4-1, jongens. Dat is veel draft, hè. Dat is even een drafje wat ik tussendoor te spelen ben. En dat voor die langs een drafje te spelen.
Draften speel ik ook nooit echt heel serieus. Dus het is gewoon altijd even leuk om even een paar potjes te spelen. Ik wil hem natuurlijk wel te winnen, maar als ik eruit vlieg, dan is dat zo. Ik heb nog ook echt weer een kneus op doel staan. Ja, mijn verdediging is ook niet geweldig, dus ja. Je kunt er met een paar nieuwe spelers uit testen. Ga je hem leven? Waarom zou ik hem dan leven? Ik heb net de eerste ronde gewonnen, dus waarom zou ik gaan leven? Omdat er een glitch is dat de leenspeler die je krijgt tradable is. Ah, zo op die manier, ja, dat weet ik niet. Ik heb zelf nog nooit meegemaakt, dus ik heb geen idee. Ik lief eigenlijk alleen maar als ik echt nou kansloos 3-0 achter zou staan of zo, dan zou ik hem lieven, maar... Zolang dat niet aan de hand is, dan gaan we hem lekker afmaken. Ja, dat moest de eerste ronde zijn. Ja, dan gaat het sowieso al niet meer, want ik heb net de vorige ronde al gewonnen, dus dat gaat sowieso al niet meer. En long dong, alles goed kerel. Ja, dat kan wel, Timo. Als je lief kun je af en toe een leenspelers krijgen. Zeker pik, wel op die leen nu of wat. Ja, volgens mij bijna niks meer. Hè. Volgens mij bijna niet meer. Ik word steeds handiger met die computer. Hoef je me dan niet gelijk uit de schouder verdekken. Nou, dat wordt een potje strijden. Deze man die kan wel redelijk spelen. Die vorige vent die komt er niks van. Maar dat heb ik altijd in de eerste ronde. Dan kom je altijd zo'n Mongool tegen die er echt gewoon helemaal niks van kan. Hè. Die wordt aardig wat aangekomen. Ja, dat komt van het huis zitten naar pik. En ja, uit vervelend ga je eten toch? Ja toch. Die man verslijt meer katalysators dan ik vrouwen.
En weer een doelpuntje van Mount. Die speelt best goed die Mount. Oud Vitesse speler. Die speelt best wel chill eigenlijk. Ik blijf live, ik ga even snel eten. Eten later, laatste dagen, dat is goed kerel. We blijven sowieso live, man. Boateng is ook een beest, geloof ik graag, Timo. Volgens mij heeft hij ook redelijk veel PS op die kaart, of niet? Volgens mij heeft hij ook iets van in de 80 PS op die kaart gekregen, dacht ik. ...83 of zo, ja precies, ja, dat bedoel ik al. Ik wil zeggen, die had volgens mij ook eindelijk wel eens een beetje wat PS gekregen. Boateng was sowieso altijd al een beest, alleen zijn PS was, ja, was gewoon de laatste 2 jaar gewoon echt jammer. Maar zeker dit jaar heb je echt wel PS achterin nodig. Ai, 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 serieus. Ik ga ook eten brood, dat is makkelijk, Timo. Hij heeft ook de Mori achterin staan, dat is echt wel een beestje, echt wel een tank. Zeg maar, als je een eigen pack hebt kopen, als er iemand in de stream komt die een eigen pakket heeft, dan open ik hem natuurlijk. Maar ik ga er eigenlijk niet echt heel af van uit. Mensen willen hem toch allemaal openen bij die grote streamers. Toch iets meer publiek. En dat is 2-0. Nou, dan hebben we deze wedstrijd ook wel weer kunnen pakken. Oei, oei, oei.
Ai, ai, ai. Bijna een mooie actie van Mount. Ik kan niet zo makkelijk scoren met die 7 uur als dat ik verwacht had. Natuurlijk, Barnes. Die heeft hij natuurlijk in de eerste net. Er staat er toch 2-1. En van die keeper moet ik ook niet te veel gaan verwachten. De verdediging eigenlijk ook niet echt. Middenveld met Kroos is ook niet ideaal, maar ja. Nou gaan we deze kneus eruit halen. Dan Messi voor de win. Ja, en dat is 3-1. De 2 invallers, Beel met Sterling. Heeft hij nou letterlijk kat gekregen van de keeper? Echt niet gek geworden met de afte, jongens. Tomori. Ah, wat een paas, jongens. Maar daar zit hij er weer tussen. Wat een beest. Kanté. Wat is het met je oog? Nou, niet zo heel veel eigenlijk. Het is gewoon een lui oog. Bij de geboorte al zo aangeboren. Verder niks mis mee. Ik heb ook geen bril of lens of iets nodig, dus ja. Het ziet er misschien een beetje raar uit, maar er is verder niks mis mee. Maar je mag er natuurlijk wat te vragen, ik begrijp het niet verkeerd.
word je weer gebeld tijdens het streamen, dat is altijd typerend, jongens. Ook niet via Facebook zijn die skeren mensen zijn de belt goed. Roken is niet goed. Roken is dus niet goed. Nou, wat moet ik daarin begrijpen? Dat het dus wel goed is, of wat moet hij begrijpen? Ik heb geen idee, jongen. Corona krijgen is ook niet goed. Dat is zoveel niet goed, jongens. Autorijden is ook niet goed voor het milieu. Dat doen we allemaal. Stappen allemaal in de auto. We zijn allemaal te lui om te fietsen.
Nou, tweede draf, of tweede wedstrijd ook gewonnen van de draft. Dus we kunnen doorgaan naar wedstrijd nummer 3. Nee man, Mbappé, CBO, leuk teampje man. Ik heb er niet op gelet welke kaarten dat hij van de spelers heeft. En Leeman op doel staan. Dat is natuurlijk altijd wat beter als die kneus wat ik op doel heb staan. Die Mitrovic. Dat is pas eigenlijk een kneus. En dan is 1 naar de CBO. Snelle dragback aan de keeper gezien. De CBO.
doet hij wel mooi. GG's naar de tegenstander. Dat deed hij mooi hoor. Een rainbow flik met de CBO en dan afleggen. Mooi gedaan. Yo Timo. Laatste ronde niemand derde. Deze tegenstander heeft op zich wel een leuk teamtje met Neymar en Mbappé, CBO en zo. Ik heb er alleen niet op gelet welke kaart het heeft. Ik heb niet op de opstelling gelet, dat is echt het nadeel. Achterin heeft hij wel Baresi met Piqué staan. En Carvajal zie ik nou. En Casemiro. En Modric dus. Salah. Het is echt wel een leuk teampje hoor. BAB is goed kerel. Ah tuurlijk 2-1. Modric alweer. Die fucking Modric van hem jongen, die kneus. Je weet gewoon dat hij met hier gaat afleggen en je komt er gewoon niet tussen. En dan heb je toch de meeste balbezit in de wedstrijd. Denk wel de meeste schoten op doel. En nou ja, dan sta je gewoon dadelijk bij de rest 2 en achter waarschijnlijk. Dus dat is wel eigenlijk even kloten. Ai, Vieri. Goeie actie wel. Alleen dan schort ik er net een afrond en schiet hij met zijn weekvoet op de paal. En hier gaat hij een vrije trap geven. Gelukkig geen penalty. Hij is toch gevaarlijk met die kut rainbow flikt hij altijd. Nee, maar achter de bal. Hem afleggen. Zoals ik al verwacht had. En Overmars, nou weg. Nou weg jongen. Kan die net niet meer voorleggen. Deze vet met zijn rainbow flik jongen, echt. Niet te geloven dit. Nou, dat betekent dat we de tweede helft iets meer druk gaan geven. Geven is natuurlijk niet zomaar gewoon tegen zo'n kneus. Kijk, de bal bezit ook, de passing van mij is perfect. Deze wedstrijd moet je gewoon voorstaan. Kijk, wie zullen we op het middenveld erbij zetten? Dominguez. En dan gooi je bij Mertens ook nog in de spits.
Nou, dit had rood mogen zijn voor een CBO, vind ik. Het had echt wel rood mogen zijn. Het slaat nergens op die actie daar. En natuurlijk 3-1. Echt totaal niet nodig deze nederlaag te gaan. Nou, dan gaan we maar even alles pushen naar voren. Constante druk, iets meer diepte. Breedte wat dieper. Als hij het zo wil, dan niet zo krijgen toch. Fucking knullers. En dat is het rare bij mij, dus de drafte. Ik kan nooit een draf winnen. Ik verlies altijd op die gekke wedstrijden. Altijd die gekke kneusjes. Mensen met Moordriet hier die 2 doelpunten scoren. Getje tegen de rivals. Gaat dat nooit gebeuren. Hier is een kneus die maar alles tegenhoudt.
Maar nog 8 minuten, dat ga je nooit meer winnen dit. Dan speelt hij gewoon heel smerig uit, maar... De keeper is 700 reddingen. 703 kunnen zijn. Ja, het staat nou 1-3. Het had 703 kunnen zijn. Ja, zijn keeper Leeman, jongen, wat een held. Ik denk dat ik hem dadelijk per direct koop, zal toch wel ongeveer rond de 200k liggen. Krijgen we wel gesproken op de 200k. Nou, weer een doelpuntje van Mount. En dan laten we snel zijn, nog 4 minuten. Ja, dit wint hij. Dit wint hij. GG's naar de tegenstander. Ja boys, GG's naar de tegenstander. Hij speelt het goed uit de laatste 4 minuten. Ik kon nog geen druk zetten, mijn team wou geen druk zetten. Ik stond al op ultra aanvallen, maar mijn team wil en kan niks. Ja, daar kan ik er niks aan doen. Dan ga je die pot gewoon verliezen. Nogmaals, GG naar de tegenstander. Eens kijken welke rewards we krijgen. Het zal weer 2 keer een 7,5k pakketje zijn of zo. Een premium jumbo goud pakket is een 7,5k pack. En een 15k pakket volgens mij. Dan gaan we lekker Division Rivals verder spelen. Maar ik moest nog 10 condities gaan inkopen. Dat is de reden waarom ik de vorige stream ook gestopt was, ja. Even kijken. 10 voor tijd. Nou, dat zijn wel lekker snel. Yo, Marijn, fakka. Jij je pakketje al klaar of ben je nog aan het strijden? Ah, die servers die zijn langzaam, jongen. Ik kan nog niet eens wat pakketten kopen. Of teamconditie inslaan. Ik heb toch nergens meer over, of wel? Ja, stuur maar eerst even printscreen. Eerst even printscreen sturen van je pakketje of van je tokens. En dan join ik je party. Uitroepteken PSN, eerst even printscreentje sturen. We hadden vanmiddag ook al zo'n grapjes erbij zetten.
Marijn, stuur maar even een printscreen door. Met Japan moet ik nog 1 doelpunt scoren en dan nog in een ander land, denk Brazilië, maar dat is legendarisch voor. Dat kan ik niet. Zou jij voor mij Brazilië willen voltooien? Ja, nee, maar daar kan ik helaas niet aan gaan beginnen, jongen. Als ik dat nou voor jou ga doen, dan komt eigenlijk iedereen bij mij in de stream. Dat kan ik helaas niet gaan doen, kerel. Dan start ik nog even een nieuw potje op. Gewoon die lage ratings kiezen. Moet je gewoon die lage ratings kiezen. Ja, die FIFA, wanneer 29 euro, neem maar dat je 20 euro bedoelt. Als jij een iconpakketje hebt en je raadt het goede land, welk land dat je krijgt. Uitroeprikken, raden. Kun je morgenochtend live? Ja, zeker man. Morgenochtend zijn we sowieso live met de weekend micro's. Ik heb weer als Peter aan de Vries, maar dat moet jij weten. Bro, die servers die zijn nou al kapot, maar ik weet niet wat er aan de hand is. Schijnbaar krijg ik nou opeens een random pot. Ik heb nog niet eens oké geklikt, maar ik krijg opeens een random pot. Heel apart. Shag of sigaretten, nou, gewoon een shaggy. Maar volgens mij is in de complete servers even weer red. Ik krijg een random potje terwijl ik niet eens op volgende heb geklikt, dus ik heb geen idee wat aan de hand is. Ik denk dat ik mijn applicatie even moet sluiten. Yo Milan, maar het probleem is dat, zie je, ik word er wel uitgekeken. Ik wil zeggen, als ik nou zelf was geliefd, had ik waarschijnlijk een min gehad. Wat is je lievelingskleur? Heb ik niet echt. Speel je geen swaps? Ik ben al klaar Milan. Ik heb op allebei de accounts de icon al klaar. Of ja, tenminste voor het icon pakketje heb ik ze al klaar. En bijna 7 uur gemaakt, ja precies, maar die servers die zijn nou al red man. Ik weet niet wat aan de hand is. Ik krijg net opeens een random potje zonder dat ik op verder klik. Dan word ik vervolgens uitgekikt. Nu krijg ik alleen maar tegenstanders die klikken schijnbaar niet. Nou, dan krijgen we zo'n teampje. Leuk team. Jezus, tijd te veel. Viel op zich wel mee. De rivals die waren goed te doen. Die heb je op 2 uurtjes wel gedaan, de rivals. Alleen die squaadbattles, ja, dat kost je gewoon een uurtje of 4. Kosten die squaadbattles gewoon een uurtje of 4 ongeveer in totaal. Rivals is kloten, maar valt mee. Gewoon even lekker naar een andere divisie gaan. Even lekker laten zakken, even degraderen. En nu kan je toch wel makkelijk stijgen. Ben ik zelf ook nog weer doen. Ik ben nou zelf ook weer terug aan promoveren waar ik vandaan kom. Ik denk dat ik dat deze week niet meer gered om terug te gaan naar divisie 2, maar maakt niet uit. Pakken we wel een weekje divisie 3 of 4 rewards, maakt het niet uit.
Ik zit in divisie 5 maar haar aan 3 denk ik. Oké, ja. Ik ga denk ik wel rang 1 halen, dat wel. Want ik heb nog wel 31k punten. Nou goed, normaal zit ik in divisie 2 en ik zit nu in divisie 4. Dus op zich die overwinningen die ja, kan ik wel redelijk makkelijk boeken. Al denk ik dat dit wel een redelijke tegenstander is. Die heeft ook een goed team. Ja, bij mij heb ik er zelfs 28 nodig. Volgens mij zitten ze nu bij mij al rond de 30k. Van divisie 2 dan, maar vorige week in divisie 2 zat. Dus bij mij is er nog iets meer. Oeh. Goed Regendo. Buitenkant paal. Nee, precies, dan ga je rang niet meer halen. Dan zie je echt heel avond gaan grinden. Maar dat komt door die icon swaps, dat er nou zoveel is. Normaal heb ik ongeveer rond de 23k nodig en nu zaten ze vanmiddag al op 30k bijna. Ja zeker, maar iedereen zit nou rivals te grinden voor zijn leven. Sowieso nou met die corona vakantie. Iedereen heeft tijd genoeg hè. Iedereen zit toch maar wat thuis. Ik heb helemaal niet gezien dat deze vent ook Messi heeft. Ja, en dat is een doelpunt van Dalglish. 1-0 voor tegenpartij. Nou, dan zou dit het eerste potje van vandaag kunnen worden, want we gaan verliezen op rivals. Ja, dat komt omdat de rest dan te veel punten heeft. Dat zou wel niet eerlijk zijn voor de rest dan. Want dan zou het bijna betekenen dat jij bijna met niks te spelen net zoveel rivalspunten hebt als iemand die de hele week heeft gestreden. Dus daarvoor doen ze dat hè. Wie heb je gekregen in het iconpakket? Op dit account heb ik 91 euro gekregen. Ik vind hem niet heel geweldig tot nu toe eigenlijk, maar ja, op mijn tweede account heb ik ook kortzak gekregen. Dus eigenlijk ben ik 2 keer genaaid. Eigenlijk heb ik 2 keer een avond gespeeld voor niks. Nou, 1-1. 2 van de slechte icons, ja precies ja. Ja, hier gebruik ik wel in de basis, omdat ik eerst daar kan ervaren of de side die staan. De baby icon vond ik ook allebei niet geweldig. Dus ja, dan kan je er beter nog een prime neerzetten. Die kan tenminste nog iets beter verdedigen dan de side die aan kan ervaren kunnen. Alleen ja, die hero die is zo traag hè. Ja, precies ja. Hij is gewoon langzaam. Ja, op zich verdedigen is hij wel steady, maar hij is gewoon te slom. Het moet eigenlijk zorgen dat hij zo min mogelijk meer naar voren loopt, dat hij zo min mogelijk hoeft terug te lopen. Ja, dan is hij gewoon prima, maar als hij echt moet teruglopen en heeft dan iemand zoals MVP of zo wat hem voorbij rent, ja, dan is het klaar.
En dit gaat echt een lastige pot worden trouwens dit. Deze vent die van half team of die team. De rest zijn allemaal likens eromheen. Dus dit gaat wel echt een zware pot worden. De coach is gewoon helemaal kut. Ja, ik ga er toch de weekend niet mee spelen. Ik ga hem toch gebruiken als aanvallende CN. Zorg maar grote glorie account, dus ja, dan kun je net zo goed proberen. Op zich de stats zijn niet verkeerd. Hij heeft op zich best wel steady stats eigenlijk. Ik zit te twijfelen wie ik op CV moet doen. Wie heb je daar nou staan dan? Virgil van Dijk, Team of the Year, ja zeker man. Naast de icon swap, ja dat is ook te traag. Die start toch goed, die moet wel op, maar die naast die kan er niks van. Ik heb 500 zoveel, ja dan zou je volgens mij Virgil kunnen betalen toch, die normale kaart. Volgens mij kan je Virgil betalen voor een normale kaart. Volgens mij als je zelfs nog een klein beetje mogelijk wilt, dan kan je ze in de vorm afkopen. Hiervoor dat komt nou door de icon swaps. Dan, ja, ik heb bijna vast 30 jaar nodig van divisie 2. Ik denk dat ik zelf ongeveer morgen 233k nodig heb. Misschien nog wel meer. Dat is geen goede icon CV voor 500k. Ja, ik zou zeggen Carlo van Berto. Die is volgens mij iets duurder, maar die is wel echt, ja, op zich staat die. Die heeft ook gewoon redelijke pace, redelijke verdedigen, redelijke weak foot. Ik ben divisie 4, 30k genoeg denk je. Ja, wordt krap. Tot nu toe zou het nog genoeg zijn, maar... Tot nu toe zou het nog genoeg zijn, maar ik denk het niet. Ik denk dat ze er morgen overheen zijn. Maar sowieso kijk eens naar de rang van vorige week die je was. Dus als je nou divisie 4 bent, dan tellen ze alsnog de rang die je vorige week was. Kijk, ik zit nu ook in divisie 4, maar bij mij tellen ze gewoon de rang 2 van vorige week.
En Pek, weer terug. Nee, finale? Nee man, derde ronde eruit gevlogen. Division Rivals weer. Gambels een paas en dribbelen is zo slecht, ja precies ja. Nou, het is 7 uur is het nou. 1 over 7. Baby Ferdinand, 525 jaar. Dat zou je ook kunnen doen, dat is ook een goede investering. Bericht van die oké. Ik zal dadelijk even kijken naar deze pot. Team of the Week Moments. Er zijn eerdere Team of the Weeks. Vanaf maart zal het iedere keer zijn, waarschijnlijk wel, ja. Er is een objective van Prime Moment best voor 20 potten te hebben. Ja, dan heb je een leen best, wat heb je daar aan? Schiet je ook niet echt wat mee op. Nou, lastige tegenstander toch gewonnen. Nou, we gaan eens kijken wat hij te melden heeft nou. Ja, 20 potten ja, maar ja, wat heb je eraan? Ben je net gewend aan en ben je weer weg. Hele weekend spelen tegen de inspelers, ja precies ja. Ja, I can best moments, ja. Een first speltype, dus dat kan je gewoon op beginner doen. Speel 3 wedstrijden, kan je ook gewoon op beginner doen volgens mij. En dit kan je ook gewoon op elke dingen doen. Misschien dingen. Broer, die haarstilo moet je ook doen. Beste zaak.
Maar wat voor promo is er dan? Nou, stop, zetten van talloze binnen. Ter vervanging wilde iets maken dat authentiek was voor het voetbal. Met dat in het achterhoofd introduceren we nu de Team of the Week momenten. In totaal een nieuw soort item en terugkerend programma dat gebaseerd zal zijn op een historisch Team of the Week release uit eerdere subtitels. Vanaf maart in weerspiegeling van een specifiek Team of the Week. Dus dit is wat er nou in back zit. Maar ga je even snel naar het toilet, ga ik dadelijk even Team of the Week behandelen. Nou, bezig te zoeken. Nou, bezig te zoeken hoor. Nou, dan even kijken. Er zit ook Krusty 3 bronzen. Met een kut Team of the Week, wie zou je willen? Misschien welkom. Ja, even kijken, waar staat welkom? Ja, welkom CV, ja. Ja, welkom CV, dat lijkt nog wel een redelijke kaart, denk ik. En natuurlijk, Gerrit Beer is ook best wel lijp, ja, qua rest maar. Ja, daar heb je een betere kader van. Ja, precies, ja. Eigenlijk wil je er niemand van hebben. Ja, een Beer is jammer met zijn weakfoot, hè. Triest het. Ja, precies, ja. Dit is net zo goed als de vorige Dream of the Week. Ja, ik denk dat ik mijn pakketten gewoon lekker laat staan. En dan open ik ze volgende week of zo wel. Spaar je pakketten, ja. Ik denk dat ik dat wel ga doen, ja. Ik denk dat ik morgen alleen mijn player packs ga openen. Bro, kijk die servers, man. Voor wat? Ja, gewoon wachten op een nieuwe promo. Kijk, een nieuwe promo kun je altijd weer een paar goede spelers pakken. Ja, heb je altijd weer even wat extra coins. Want die, als je nou zo'n Team of the Week pakt, dan heb je 20, 30 jaar hooguit. Dat is niet echt de moeite waard, toch? Dan moet ik ze laten staan tot Team of the Season, dat boeit me niet. Ik denk dat ik morgen zelf alleen gewoon de player packs gewoon openen. Voor de vaderaars vind ik het prima.
Ja, open icon packs nog eens een keer op stream. Ja, precies, jongen. Hé, maar Timo, jezelf heb je ook niet gewacht. Hè? Je mag eigenlijk niks zeggen. Zelf heb je hem ook gewoon zelf geopend, heel sneaky. Ai, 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 weer op die buitenkant paal, jongens. En dat is 1-0. Vandaag in de rivals pas 1 pot gelijk gespeeld, dus ik ga wel lekker eigenlijk. Maar ja, goed. Het is ook niet eerlijk, hè. We spelen met een first zone team en ik zit hier met een goede team te knallen. Dat is 2-0. Boetra is echt een beest, of niet? Ja, zeker, maar Boetra is echt een beest. Ik zal je daar wel even de statistieken laten zien. Ik was toen met de 92, was ik al goed, dan had ik eigenlijk spijt dat ik hem verkocht had. En vorige week dacht ik gewoon van fuck it, maar ik ga gewoon zo'n moments kaart. En we gaan lekker even ja, met Boetra moment spelen. Het enige nadeel is de 3-star skills, maar als je hem gewoon gebruikt puur in aanval voor even lekker te draaien en dan te schieten. Dat is echt een fijne speler, omdat je gewoon op alle kanten met hem op kunt. En hij is zo klein en behendig en snel. En dat is echt wat chill.
kijk, voor het geld van Boeter had ik ook de 91 Cruijff kunnen halen. Maar ja, Cruijff heb ik toen ook wel een keer gebruikt. Cruijff die is zo, ja, die is zo lang, zo lomp. Die is al een 5 star, maar puur dat langer maakt hem zo lomp. Ik heb er echt liever een kleine spits dit jaar staan. Ik heb echt een kleine bewegelijke spits. Nou, recht op de keeper afgeschoten. Slecht ingeschoten, maar ja. Kan ook gebeuren. Gameplay is momenteel ook niet echt helemaal top, maar het is 7 uur, dus dat is bekend. Ai, 2-1. Wil je een pack openen? Welk pack heb je? Icon pakketje. Laat maar even weten welk pakketje dat je hebt. Table Tennis Master, laat maar even weten welk pakketje dat je hebt nogmaals. Ik denk dat je alweer weg bent, maar mocht je er nog zijn, laat maar weten welk pakketje dat je klaar hebt staan. Stuur ook even een printscreen mee. Bonucci. Is er ook niks waard momenteel, 12, 13k, 14k misschien. Welkom, ik heb een like op het pakketje. Stuur maar even print screen. Uitroepteken PSN.
Op zijn minst een 86, ja dat wel ja. Komen we goed weg. Heel erg goed weg. Alweer een taaie pot dit. Het is toch opvallend dat ik toch even te veel moeite individueel heb. Dan vergeet de Messi eruit voor Kent. En daar is Boetra weer. Toch een doorliggende afronding. En dan is deze pot eigenlijk wel gespeeld, denk ik. Zijn het niet de makkelijkste en de beste potten van mij, maar ja, dan winnen we hem wel. Best wel.
Nou, deze pot slepen ook weer binnen. Kunnen we even kijken of we nog een uitnodiging of een screenshotje hebben gekregen. Nee, nog steeds geen uitnodiging of een screenshotje. Nog 2 vaardigheidspunten en dan zitten we weer in divisie 3. Dus dat is wel lekker. Schiet wel weer lekker op. Eens kijken. Ik heb nu momenteel 29 jaar nodig en ik heb 33. Even kijken wat mijn tradable beloningen zijn. 2 megapakketten, zelfs een megapakket en zelfs een goudpakket. Ik zou dus ook een tradable natuurlijk kunnen kiezen. Dan heb ik 4 megapakketten, 2 zelfs een gouden pakketten en 2 zelfs een megapakketten. Dat is natuurlijk ook 8 pakketjes.